Het was een donkere, duistere avond in het Rijk Syracuse. En Nam kwam aangestrompeld aan het kasteel van Dionysius II. De man opende de deur, in één beweging. Ze hebben geen bier, mens! Wat voor een feest zou dit zijn zonder bier? Sorry, Sire, maar de lokale brouwerij was al gesloten. Geen bier op het jaarlijkse biercomité? Dat nou, serveren geen alcohol, hè. Dat is eigenlijk wel heel ironisch. Arbeck! Ja, Sire. Om genoeg te krijgen van je flauwekul. Ik ga dringend op zoek naar een nieuwe handwerker. Ja, sorry, Sire, dat ik me zo slecht gedraag de laatste tijd, maar... Ik heb gewoon zoveel problemen de laatste tijd. Zoals bijvoorbeeld het feit dat ik 's ochtends altijd heel vroeg moet opstaan om het ontbijt van mijn kinderen klaar te maken. Dan moet ik nog eens mijn kleren gaan wassen nadat de jongste weer eens over mij heen braakt. Dan moet ik ook weer... Dus, dan zit ik ook weer aan en dan weer zo'n half uur op het toilet door mijn darmproblemen. Dan moet ik de slaap van mijn vrouw klaarmaken terwijl onze taal spreekt nog verstaat. Dan bid ik nog eens dat deze dag niet nog slechter wordt, en dan nog beter. Ja? Noem je dat problemen? Nee, maar nog beter. Laat ik nog even zeggen. Het feit dat mijn koerier te laat komt om mij naar uw kasteel te brengen, daarom ben ik te laat. Noem je dat probleem? Ik ben de koning van Syracuse. Ik heb als problemen. Ja, noem ze dan een keer. Mijn schoenen zijn te klein, eerst en vooral. Tweede vrouw. Ik heb het bibliotheekboek al 8 dagen te laat binnengedaan. 8 dagen! Heb je het boek zelf gelezen? Nee. Het heeft pijn aan mijn hoofd, sorry. Sorry, oké. Denk jij dat jij het beter gaat of zo? Je bent maar een dienaar met darm, seks, drugs, familiale, sociale, economische, sport, gezondheid, zang en dans en darmproblemen. Zie je, volgens mij zijn darmproblemen 2 keer. Ja, dat weet ik ook wel. Maar ik heb geen zang- en dansprobleem. Oh ja? Oh ja? Nee. Empty spaces. What we're living for. Abandoned places. I guess we know the score. On and on. Does anybody know what we are looking for? Wauw, dat was echt goed. Dank je. Ik ben benieuwd naar belangrijke zaken. Zijn mijn boterham met brood al klaar? Boterham met brood, zie je? Ja, had iets anders verstaan dan ofzo? Nee, maar waarom zou ik in vredesnaam boterham met brood willen eten? Ik heb laten vertellen dat brood heel gezond is, dus boterham met brood zou nog gezonder zijn, denk ik. Maar waarom doet het eigenlijk een boterham? Het bestaat niet uit boter of am, maar uit graan. Ik zou denken dat het waarschijnlijk zo noemt vanwege het feit dat je er oftewel boter of er wel ham kan tussen steken. Wie doet dat? Boter en ham tegelijk, dat wordt niet gedaan. Wie doet dat? Ik. Dat was te verwachten. We zijn mijn boterham eigenlijk al klaar. Nee, ik ben nog maar juist terug van de brouwerij. Hoe kan dat dan? Het is niet mijn probleem. Mijn enige probleem is dat ik mijn boterham wil. Oké, ik zal ze gaan halen. Hier. Wat is dit? Boterhammen met brood, dat vroeg u toch? Ja, maar ik wist dat het letterlijk een stuk brood tussen 2 andere stukken brood ging zijn. Wat? Ik ben blij dat u mij zo maar altijd rondkamadeert. Komt dat dan helemaal met mij, jongens? U weet nu hoe het is om koning te zijn. Oh ja? Weet je wat? En wat zal ik een keer voorstellen? We gaan een keer van rol wissen. Ik een keer koning en jij een keer dienaar. Hè? Oh ja? Oh ja? U had het zelf nog niet eens 2 tellen vol. U had het nog geen dag vol. Het is ook een dag! De discussiëren begint zich te herhalen. Morgen wissel. Weet je wat? Vanavond zelfs al, van thuis. Deal? Deal. Ah, hallo, dienaar. Het is wel een beetje te laat. Nu ben je geen dienaar, ik ben nog steeds koning. Ja, tuurlijk. Zeg dienaar, ik heb honger. Dat is jouw probleem. Jij bent de dienaar, ik ben de koning. Zo gaat het op een moment voor de hele dag. Dus dat wil zeggen dat ik jouw orders geef die jij moet opvolgen. Ja, zie je. Ja. Ik zou nu graag wat boterhammen met brood hebben. Er is geen brood meer. Wel, dan zal jij een keertje naar de bakkerij moeten gaan om wat brood te gaan halen, zou ik zeggen, idioot. Mijn gevoelens die kwetsen.
was geen brood meer, want een zekere koning heeft de bakkerij gesloten voor de dag. Oh ja, sorry, dat was ik vergeten. Ja, sorry, wordt er maar mak. Kan je nog iets voor u doen? Wel, ik verveel me een beetje. En eigenlijk zou ik graag een spelletje willen spelen. Wat wilt u spelen? Oké, dus we gaan verstoppertje spelen. Ik ga eerst tellen. En wanneer ik klaar ben met tellen, wanneer dat jij je verstopt hebt, dan ga jij je laten zien. Ja, dat is niet een verstoppertje. Wie is hier de koning? Maar... Wie? U. Ja, dat ik al. Ah, je verstopt nu maar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Al wie dat weg is, laat jezelf maar zien. Yeah. Gevonden. Yeah. Oké, nu ga jij tellen en ga ik mij verstoppen. Oh, oké. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Al wie dat niet weg is, is gezien. Gevonden! Nee. Jawel. Nee, ik ben de koning, ik zeg dat je mij niet hebt gevonden. Nee. Jee, oké. Klip op. Oh, waar is de koning? Ik zie hem niet. Waar is hij? Oh nee. Oh, ik vind hem niet meer. Oké, ik heb gewonnen. En nu gaan we tikkertje spelen. Kiki, jij wette. Nee, jij mag de koning niet terugtikken. Wat? Ja. Op mijn patroon. Ah. Dat is een hele mooie bank. Kom hier aan. Ja, het is een nieuwe luxueuze bank. Een super nieuw. Met ingebouwd voedingssysteem. En een aantal dienaren die ik voor jou besteld heb. Ah. Dienaren zijn hier helaas nu niet. Nog niet zeker? Worden nog geleverd? Ja, ja. Hm. Het zit heel comfortabel, maar... Het was wat? Het is zwaar boven mijn hoofd. Het is hoe ik me altijd voel. Maar al mijn luxe voel ik me nooit veilig. Ja. Begrijp ik nu? Ja. Oké, jij mag weer koning zijn, ik vind het. Bedankt.